Bedacht dat we bij ons huurhuis op Diarrhea het eiland deze ruimte gaan ombouwen tot kippenverblijf. Zodat we gewoon lekker elke dag 's ochtends een vers eitje hebben. En zodat we alvast lekker kunnen beginnen met het verzorgen van een paar extra dieren naast de hondjes. De kippenhok is af. Er zit nu overal mooi gaas omheen. Het dak is klaar, er zit een mooie dakplaat op. Er is een mooi deurtje ingebouwd, zodat we vanuit de buitenkant zo mooi de renning kunnen. Om het eventueel schoon te maken of als de sneeuwtijd komt wat sneeuw eruit te halen. Er zit een mooi trappetje in, dus we kunnen makkelijk naar buiten. Dus cool. Het is tijd dat ze komen. Ja. Gaaf. Daar gaan ze de stal in. Wij komen net van de parkeerplaats bij Ardenvos. Waar we zo'n 35 kippen hebben gehad. In dozen. En er zijn er 10 van ons. En 25 van de buurvrouw. Die heeft ook kippen besteld. Dus die hebben we mooi in één keer meegenomen. En nu gaan we naar huis. En dan dozen in een nieuwe verblijf. Wat hebben we hier? Een doos. Een doos. En er zitten allemaal bieten. En hier zijn nog eitjes voorzien. Hallo daar. Ah, kijk. Die hebben nou echt een ruimte. Vandaag is de eerste ochtend dat de kippetjes bij ons zijn. En we gaan eens even kijken of ze toevallig mee naar buiten willen. Dat ziet er goed uit. Hallo kippetjes. Hoe gaat het met jullie? Tada! Vandaag zijn de kippetjes ongeveer, ik denk ongeveer een weekje bij ons. Ja, we zien dat ze best wel een beetje rustiger zijn geworden. Ze maken wat meer geluid. Ze zijn ondertussen een beetje gesetteld. Dus ja, ze lijken redelijk blij. Of die kip. Je kan hier ook echt zien dat de herfst begonnen is. Eigenlijk zijn we al op een punt dat de blaadjes van de bomen aan het vallen zijn. Dus gisteren hebben ze zelfs paaltjes langs de kant van de weg gezet. Dus dat betekent dat ze al aan het voorbereiden zijn voor als de sneeuw gaat vallen. Hier, kijk, paaltjes langs de kant van de weg staan er al. Dus we moeten nog maar even een beetje genieten van het groen. Ik denk dat het niet meer lang gaat duren of de eerste sneeuw gaat vallen.